Hi iedereen, ik heb vandaag een filmpje voor dat ik ga laten zien voor een leuke kerstlook. Dat had ik al vermeld dat ik een make-up look zou laten zien die ook zeer geschikt is voor de kerst. Ik heb alvast mijn basisproducten eigenlijk aangebracht. Hiervoor heb ik gebruikt mijn Essence Stay All Day Foundation. Mijn bronzer van Essence. En mijn compact powder van Essence. En mijn wenkbrauwpoeder van het Kruidvat. Als je het echt super lang wilt laten zitten, kun je natuurlijk een primer eronder aanbrengen. Hiervoor gebruik ik altijd de primer of de make-up basis van de HEMA. Deze vind ik zelf erg goed. Die zou je er dus onder aan kunnen brengen. Wil je het echt een hele dag lang goed laten op zijn plek willen laten. Ik ga dus jullie laten zien wat een leuke kerstlook kan zijn. Om te beginnen ga ik mijn blushje aanbrengen. Eigenlijk hoort het bij de basismake-up, maar omdat ik het een beetje wil laten glanzen, ga ik het jullie laten zien. Want ik gebruik de blushstick daar overheen. Oh, een spiegeltje. Gebruik ik de Essence Pigments. Dit kan dan heel mooi, zeg maar, gaat het wat mooi glimmen. Dus even kijken hoor hoe dat werkt. Volgens mij zit er een dopje op of zo. Want... Oh ja, een heel klein dopje op. Zo. Nou, als eerste breng ik de stick aan. Ik heb de blush stick Pretty in Pink, nummer 10. Ik doe niet zo heel veel, want ik wil niet heel erg de nadruk hierop leggen. Dus ik doe gewoon heel ietsjes, want je ziet hem al eigenlijk flink zitten bij deze. En dan heb ik ook nog het kwastje van de pigmentserie. Moet ik even kijken. Alles zit door elkaar heen. Ja, hier heb ik hem. Het is eigenlijk een... Je kunt er eigenlijk van alles mee aanbrengen. Ik gooi wat van die pigment op mijn hand. En dan kun je eigenlijk al heel duidelijk zien dat het eigenlijk wel een heel mooi pigment is. En dan... breng ik hem dus aan. Over mijn blush stick. Dan krijg je een heel mooi subtiele glitter. Een beetje glans, zeg maar. Wat ik erg mooi vind. Dus vandaar dat ik hem eventjes wilde laten zien. Want dat had ik ook al beloofd. En je houdt altijd wel wat pigment over. Maar... Zo, dan glittert hij een beetje uit. Dus ik haal hem er nu even af. Dan heb je dus eigenlijk een mooi subtiel glansje over je gezicht. Wat ik zelf heel erg mooi vind. Dit is niet iets wat ik... echt normaal regelmatig, zeg maar, met een doordeweekse dag zou doen. Maar nu vind ik het wel mooi. Ik heb van deze pigment heb ik 10 Fairy Dust. En dit is eigenlijk een mooie, wat doorzichtige, wat wittige. Die laat dan niet echt een kleur achter. Gewoon meer de glans. Die heb ik dan gedaan. Nou, omdat ik een smoky eye doe met kerst. Ik heb een, een zwarte kerstoutfit. Dus dan vind ik het mooi om een smoky eye aan te brengen. Hiervoor gebruik ik een beetje oogschaduwbasis. Even uitsmeren. En dat is dan de oogschaduwbasis van de HEMA. En deze is eigenlijk lekker goedkoop en werkt voor mij heel goed. Dus vandaar dat ik die gebruik. Nou, dan heb ik 2 kleuren zwart. Dat is van de Essence 3D collectie. Dat is Invisible Smoky Eye gebruik ik daarvoor. Maar omdat ik hem eigenlijk heel goed dekkend wil hebben, gebruik ik ook het Smoky Eye kitje. Daar zal ik eerst een beetje wat basiszwart mee aanbrengen. Even mijn kwastjes pakken. Hiervoor heb ik ook een smoky eye penseeltje van Essence.
Omdat ik hem dus echt vrij donker wil hebben, gebruik ik een dubbele. Hier doe ik echt een paar laagjes van, zodat hij een beetje aanzet. Maar eigenlijk voor een echte smoky eye vind ik hem niet echt donker genoeg. Dus vandaar dat ik hem ook nog wat aanbreng met die zwarte kleur. Maar die is eigenlijk nog lichter, maar er zit wel weer een subtiele glitter in. Wat ik erg mooi vind. Nu heb ik de basis in ieder geval staan. Dat is dan met het Smoky Eye Kitje gewoon deze. Nou ga ik de Essence 3D gebruiken. Wat ik al zei, subtiele glitter doe ik er overheen. Dus ik pak mijn kwastje en dan... Ja. Eigenlijk vul ik de minder geraakte stukjes nu een beetje op. Ook aan deze kant. En dan daarboven breng ik het grijze kleurtje aan, die hier ook in zit. Dus ik pak even een schoon kwastje. Mijn kwastjes zijn deze. En dan breng ik daarboven het grijze aan. Gewoon heel lichtjes hoor, omdat ik het wel leuk vind om de twee kleuren echt te gebruiken. Eigenlijk had ik hem iets minder lang door moeten laten lopen. Maar ja, ik vind het zelf wel mooi dat het er echt uitspringt. Met kerst mag je toch wat meer gebruiken dan op wat je misschien op een normale dag zou doen. Zo, dat is dan de Smoky Eye. Hij is echt mooi donker geworden, zoals ik hem heel graag wil hebben. Dat vind ik gewoon echt heel mooi. Dan breng ik een eyeliner aan. Maar ik heb eigenlijk ook een kristal eyeliner. Nou, hier zit ook een glitter in. Wat ik al zei, met kerst mag je toch wat meer uitpakken dan wat je misschien normaal zou doen. Dit is niet echt een... Eentje waar een eyeliner in zit, dit is gewoon meer glitterbasis. Maar omdat ik dan wel mooi vind om de eyeliner te zien, gebruik ik eerst gewoon mijn gel eyeliner. Dan maak ik een subtiel streepje mee. En dan doe ik er gewoon overheen. Dat vind ik net wat makkelijker. Ja, hier is mijn kwast. Die laat ik hem even indrogen en daarna kan ik de andere erover aanbrengen. En dan kan ik intussen eventjes mijn oogpotlood aanbrengen. Ook die doe ik twee laagjes, omdat ik een glitter oogpotlood heb, deze. Maar ik vind het fijner om zeg maar eerst eventjes deze aan te brengen, want deze blijft wat langer zitten. Ook die doe ik dan wat lichter en dan vul ik hem op met een glitter oogpotlood. Dan kan ik nu mijn kristal eyeliner gaan gebruiken. Zoals jullie kunnen zien is het echt gewoon een meer glittersubstantie, dus niet echt een dekkende.
Als je dan niet indroogt, zul je een subtiel glittertje gaan zien. Nou, nu kan ik eventjes mijn eyeliner, of mijn koolpotloodje eroverheen aanbrengen. Deze komt van de Hema. Met een glittertje erin. Deze zag ik en dat vond ik eigenlijk wel heel erg leuk. Omdat ik gewoon echt wil uitpakken met kerst, met make-up en qua kleding ook wel ietsjes. Dus dat is wel leuk. Nou, hier zit ook een glitter in. Ik hoop dat jullie het kunnen zien. Die ga ik dus nu eroverheen aanbrengen. Zo. Nou, je ziet hem niet super duidelijk, moet ik eerlijk zeggen. Ik had meer glitter verwacht, maar nou, ik vind het wel leuk voor zo. Dan breng ik mijn mascara aan. Hiervoor gebruik ik een 3D-effect mascara van de Hema. Hier lijkt het echt een beetje alsof je een vals wimper-effect hebt. Dat vind ik zelf heel erg leuk. Zo. Dit doe ik eigenlijk als mijn basismascara, want ik heb een glittermascara. Ik heb deze glittermascara gekocht bij de Ethos. Dit is een zilverglittertje, speciaal voor kerst. En ik ben gewoon echt van de glitters dit jaar, dus jullie kunnen het merken. En die breng ik er dan overheen aan. Het is wel een heel fijn kwastje, zoals jullie kunnen zien. Ik ben erg benieuwd. Het is gewoon echt voor een subtiel glittertje hier of daar. Niet dat je echt een hele glitter ooglook hebt of zo. Dat valt reuze mee. Zo. Dat was deze dan. Dit is dan ook de ooglook. En om het af te maken heb ik een XXL Shine Lip Gloss in de kleur Fabulous Fuchsia. Die breng ik dan ook nog aan. En dan is mijn look eigenlijk compleet. Ook weer een subtiele glitter. Zo. Dit is dus mijn ooglook. Die ik jullie wilde laten zien. Voor de kerst. Ik vond het wel leuk om jullie eigenlijk dit te laten zien. Zodat je misschien meerdere ideeën krijgt van wat er mogelijk kan zijn. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik wil jullie in ieder geval bedanken voor het kijken. En dan zie ik jullie snel weer. Doeg!